Laten we deze actie vooral voortzetten en zorgen dat we onze zin krijgen. De FNV staat voor jullie en jullie moeten doorgaan. We voeren actie. Jumbo, wij willen een normale cao. Actie, actie. Actie, Tiende stakingsdag op rij, tiende actiedag. Waarom? Ja, het is duidelijk. Hè? Mensen worden gewoon niet gehoord. Er is geen waardering voor mensen. En mensen hebben er schoon genoeg van. En daarom staan ze hier met z'n allen. Het gaat niet om dingen voor loonsverhoging. Het gaat gewoon puur voor normen en waarden. En dat gewoon iedereen een vaste baan krijgt die keihard voor verdienen. Je negeert de mensen. En dat is waarom de actie doorgaat. En waarom ze in actie zijn gekomen is omdat ze gewoon Jumbo niet bereid was een goede cao af te sluiten. Nu zei je ook net op het podium van ja, er worden ook steeds meer uitzendkrachten ingehuurd. Wat vind je daarvan? Ja, weet je, dan ben je gewoon aan het stakingsbreken. Als dat nu aangetoond wordt en wij gaan ervan uit, de arbeidsinspectie, die doet de controles, dat ook zal gaan constateren, ja, dan houdt het een keer op. Jumbo moet het lef hebben om gewoon met een cao te komen in plaats van andere mensen in te zetten om het werk over te nemen. Uiteindelijk moet er straks gewoon weer samengewerkt worden. Zorg voor een goede cao, dan hoeft er ook niet gestaakt te worden. Tiende actiedag, gaan jullie door met actie voeren? Volgens mij is de stakingsbereidheid groot. En hebben mensen gezegd, wij gaan door, op welke manier dan ook, met de acties, totdat er een goede cao is.